te gek voor woorden. Ik vind het ook wel handig. Hè? Echt mooi. Echt mooi. Gisteren, heel lang levende liefde. Wilma en Jan gaan als setje naar huis. Doei, doei, huisje. En Henk ziet in Annemieke gelijk de vrouw van zijn dromen. Bridget Maasland. Heel wat anders dan wat ik ben. Wat scheel jij van haar? Je hebt mooie ogen, je hebt mooie tanden. En een prachtige glimlach. Maar toch geeft de vrachtwagenchauffeur niet meteen vol gas. Ik ben al 20 jaar pinapparaat voor een ex-vrouw. Ja, ik ben daar gewoon toch... Voorzichtig mee, ja. Ja, heel voorzichtig mee zelf. Ik vind het heel jammer dat je denkt dat ik op je geld uit ben. Dit is Lang Leven de Liefde. Wat maakt dat de wereld draait? Wat maakt dat de dagen van goud zijn? Wat schrijft hij de liefde? De mooiste verhalen. Lang leven de liefde is vrij. Ik zou het niet in mijn hoofd halen om jou leeg te plukken. Ik ben geen mens die alles wil, hè? En als je een keer wat wil geven uit je hart, prima. Maar geen dure dingen, geen dure parfums, niks. Want zo ben ik niet. Ik hoef niet het duurste van het duurste. Deze jurk lijkt heel chic te vriemel. Weet je wat ik ervoor betaald heb? 1 euro. Je kan je mooi kleden met hele goedkope dingen. Ja, dat weet ik wel. Dus daar hoef je niet bang voor te zijn dat ik jou ga plukken. Hey. De enige die ik ga plukken is je ex. Maar ja, ik hoop dat je me gelooft erin en dat je Ik geloof je zeker. Niet elke keer daarover gaat twijfelen. Want ik hoef geen rijke stinkert. Al was je putjeschepper geweest, had ik het ook goed gevonden. Tuurlijk. En dan eet ik maar eens een boterhammetje minder. Nee, nee. Ik kan het hebben. Dus, en ik denk ook dat als je mijn huis zou zien, dat misschien de twijfel ook wel weggaat. Zoals ik al zei, ik heb niks, geen dure spullen. Het zijn bijna allemaal tweedehands spullen. En die stereotoren, die heb ik al 25 jaar. Hè? Ik ga niet verlangen dat jij mijn dingen gaat betalen. Nee, dat begrijp ik helemaal. Het enigste wat ik van je verlang is dat als je bij me bent, dat je blij bent, dat je vrolijk bent. Nou, daar gaat het om, hè? En dat je voor mij er komt. Dus! Wel ja, gooi dat record maar in de ring. Dit is Game, Set en Match. En dit is Martijn, hij is 26, komt uit Den Bosch en als student duurzame energietechniek kijkt hij heel erg naar de toekomst. Die moet op alle vlakken in balans zijn. Ik geloof heel erg in het yin en yang principe. Ik zelf ben een persoon van extreme. Ik ben heel extravagant. Soms overenthousiast in dingen. Als ik verliefd ben, dan ben ik echt iemand die in de wolken kan belanden. Een roze bril op, hoppakee. En alles doen voor die vrouw wat ik maar kan. Ik ben wel echt een familiemens. Dat huisje, boompje, beestje verhaal, dat past wel het best bij me, denk ik. Ik hecht heel veel waarde aan menselijk contact. Dus daarom ben ik ook echt een relatietype. Hoe mijn ideale vrouw eruit ziet qua uiterlijk, is zo'n meisje type. Blond haar het liefst. Zo'n lief, schattig gezichtje met van die mooie, schattige oogjes. Of Julia schattig is, kunnen we door die paraplu niet zien. Maar ze is in ieder geval blond. Dus dat is alvast 1 bonuspunt voor deze 22-jarige student Health and Social Work. Ik date redelijk veel, meestal via Tinder. Het innerlijk van de mannen, daar loop ik tegenaan. Ik hou gewoon van dominante mannen, want anders dan loop ik ze over ze heen. Ik wil niet iemand die nergens niks van weet. Je moet wel gewoon een beetje communiceren met elkaar. Gewoon wel echt een gentleman die bijvoorbeeld de deur openhoudt voor je of je jas aanneemt. Daar hou ik wel van. Hallo? Hallo. Hi. Hi. Martijn. Julian. Leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. Leuk. Ik heb wat voor je meegenomen. Oké. Kan ik hem wel geven? Was je al iets aan het maken? Ja, ik hoop dat je het lust. Ik weet het niet. Hou je van hummus? Hummus? Hou je ervan? Ja, ik weet het niet. Weet je het niet? Ik eet het niet zo vaak, nee. Nou, dan gaan we het zo meteen proberen. Oké. Ik had aangegeven dat je sowieso leuk, grappig, lief en knap bent. En dapper zo. Ben ik het? Ja, komt al overeen. Oké, goed zo. Dank je. Alsjeblieft. En deze was meer voor ons allebei. Zit wat vragen in. Oh ja. Ja. Oh. Ook een manier van openmaken. Wat, is dit een zeep of niet? Ja. Nou, hartstikke bedankt. Ja, graag gedaan. Ik heb ook wat voor jou meegenomen. Oh, wat leuk.
Ik heb als eerst deze voor jou. Die mag je ook maken. Sorry, ik ben nu al je naam vergeten. Martijn. Martijn. Ik jou ook, want ik was aan het letten op hoe jij binnenkwam en zo. Veel te veel impulsen. Julia. Julia. Martijn, oké. Mijn perfecte partner volgens mijn familie en vrienden. De perfecte match voor Julia is iemand die zorgzaam en lief is, maar ook zeker weet wanneer hij tegengas moet geven. Hij moet absoluut humor hebben. Julia is snel uitgekeken op saaie mensen en op zoek naar veel uitdaging. Nadruk op uitdaging. Hier. Heel, heel leuk. Maar jij bent gewoon Nederlands? Er zit een verhaal achter waarom ik zwart haar heb. Ik ben wel Nederlands. Allebei mijn ouders zijn gewoon 100% Nederlands. Mm-hmm. Toen mijn moeder 28 jaar oud was, toen was dat, kon ze helaas geen kinderen krijgen. Mm. Maar ze wilde absoluut niet adopteren of wat dan ook. In Italië was het eerste land waar ze bezig waren met IVF, ken je dat? Mm-hmm. Ja. Dan zijn ze naar Italië gegaan en met behulp van IVF en eiceldonatie hebben ze dus mij ter wereld gebracht. Oké. Ja. Bijzonder. Vrachtwagenchauffeur Henk heeft ook vast wel een keer een eitje weggewerkt in Italië. Maar daar gaat het nu niet om. Hij woont nu al 24 uur samen met Annemieke. Zijn eigen versie van Bridget Maasland. Smaakt deze date naar meer? Ja, en hoe staan we ervoor? Geschrokken. Ja, begrijp ik. Door jouw twijfel. Begrijp ik. Dat maakt me ook best wel een beetje bang. Maar ik heb het idee dat jij nu wel... wil stoppen. Nee. Nee? Nee, daar zit je wel... Nee. Ja, nee, ik zit me heel erg dwars. Ja, nee, ik heb nu niet het idee... Nee, helemaal niet zelfs. En jij zit al veel... Eigenlijk zit jij al veel verder dan ik. In wat voor zin? Met... Te plannen in mijn hoofd? Ja, maar ook verder ben met de liefde voor mij. Ja, eerlijk is eerlijk. Wat ik voel voor je is gewoon oprecht. Hè? Mm. Ik vind je echt een superleuke vrouw en ja, ik voel wel gewoon dat er iets is. Dat wel uitdraait op liefde, zeg maar. Maar ik denk dat het gewoon nu aan mij is om die twijfel weg te krijgen. Je maakt echt duidelijk en ik zie ook aan je dat je eerlijk en oprecht tegen me ik bent. Ik heb geen reden om te liegen erover. Ik doe het 17 jaar lang al allemaal zelf. Ik ben geen plukker. Mijn gevoel voor jou is groter dan mijn twijfel. Oké, dat is heel fijn om te horen. Ja. Maar gaat dat ook zo blijven? Dat zeker. Absoluut. Trouwens, ik ga ondertussen even verder met mijn hummus. Mm-hmm. Anders dan komt dat ook nooit af. Dus, Wat ga je maken? Ja, hummus. Met? Een sprei met naambrood en dan kun je dippen. Als lunch. Nou, ik heb dus de hele dag niks gegeten door de zenuwen. Echt waar? Ik kan er echt niet. Ik was ook wel redelijk zenuwachtig hoor. Je sportkleren meegenomen? Mm-hmm. Ja? Fitness jij veel? Of sport? 2-3 keer in de week. En jij? Ik sport niet. Je sport niet? Nee. Je ziet er wel goed uit. Ja, dankjewel. Wat is je type? Zorgzaam, dominant, aantrekkelijk. Wat is voor jou aantrekkelijk? Ja, ik vind jou denk ik wel aantrekkelijk. Gewoon iemand die er gewoon verzorgd en goed uitziet. Zijn gevoel. Ja. Ik wil heel graag met jou verder, ja. Maar niet voor een half jaar. Nee, dat begrijp ik ook. Ik wil echt dan tot het einde van ons leven samen kunnen zijn. Ja, oké. Okay. Kijk, op onze leeftijd ontkom je er gewoon niet aan. We hebben allemaal ons rugzakje. Ja, absoluut. En ik heb de mijne leeg geschud. Nu moet je het goed in gaan nemen. Nu moet alles moet weer even op zijn plek vallen. Nou raak ik zelf een beetje van streek. Dat had ik net ook al. Ja. Maar... Weet je, ik heb gewoon onwijs kut leven achter de rug. Maar ik wil je en ik laten zien... Ik sta dat nu ook... gewoon op een punt... dat het... Ik sta nu op een punt dat het gewoon anders moet. Hoe dan ook. Eerlijk is eerlijk, je bent niet de eerste. Nee. Ik heb al... best wel een paar vriendinnetjes gehad. Ja, nou ja. En allemaal komt het uiteindelijk op hetzelfde neer... dat ik bang ben om jullie mee te trekken in mijn ellende. Dat word ik niet. Dat komt heus wel goed, geloof ik. Ik hoop het.
Doen we nog 24 uur voorlopig? Nee, we maken er 5 van. Ja? 5. 5 dagen. 5 dagen. Yeah. Bij de buren is het ook bijna feest. De hummus is namelijk klaar. Nu alleen nog even een broodje erbij en de liefdeslunch kan beginnen. Shit. Die hebben er te lang in gezeten. Ze zijn zwart. Oh jee. Heel fijn. Krijg je als je afgeleid bent. Die zijn niet meer lekker. Dat is top. Ja, kan gebeuren. Ze zijn niet zwart, maar ze ruiken wel een beetje licht aan. We kunnen het toch proberen. Maar het was jou nog niet gelukt om de ware te vinden? Nee. Ooit in een relatie gezeten? Ja. Een relatie van bijna 2 jaar. Maar dat is ook alweer 2 jaar geleden. Hmm. Ben je weer toe aan een relatie? Ja, nou, anders geef ik me niet op natuurlijk. Anders geef je niet op, inderdaad. Het begint goed. Ja. Nou, zou ik maar proeven? Ja. Oh, hij is wel hard. Oh, het smaakt wel lekker. Ja, hij hoort wel onder smaak. Kan maar je goed. Het gewoon zo eten? We roeien met de riemen die we hebben. Mm. Ja, even kijken. Zo met het eten erbij. Ik denk dat het wel heel lekker kan zijn als dit goed gelukt was. Hummus uit het hart, daar kun je niet mis mee gaan. En het is nog maar het begin van de romantiek op deze avond. Annemieke trekt alles uit de kast om Henk te laten zien dat zij een toekomst samen zeer rooskleurig inziet. Godsamme. En Martijn trekt een roos uit elkaar in de hoop dat hij vanavond Julia ook uit elkaar eerst subtiel kan laten zien dat hij een toekomst samen wel ziet zitten. Ik hoop dat hij het mooi vindt. Nou, schat, we zijn zover. Ja? Nou, zie je er in je pak? Dankjewel. Oké, dan mag je komen. Oké. Wat ben je toch schattig. Dat is wel heel lief. Ja, we gaan samen in bad. Met een champagne bij. Echt? Ja, maar jij drinkt niet. Ik heb een kinderchampagne. Echt? Ja. Kijk daarna nog eens op. Mm-hmm. Wat lief. Henk is bang dat hij niet veel meer is dan een wandelende portemonnee. Maar Annemieke houdt zichzelf al 17 jaar staande, dus naar centen is ze niet op zoek. Wel naar ware liefde, voor altijd. Echt mijn best gedaan. Ja, je hebt zeker je best gedaan. Echt, ik vind het echt wel leuk. Martijn en Julia zitten samen lekker ongemakkelijk romantisch in bad. Zie je het voor je dat wij een relatie hebben? Krijgen? Krijgen. Dat zou kunnen. Ja? Mm-hmm. Jij? Moet je nou weer niet eruit van stapel lopen? Doe! Weer een dingetje. Lieve schat, die 24 jaar, dat wordt wel wat. Deze dagen zijn zo fijn dat ik voor altijd bij je wil zijn. We gaan samen lekker latten en we laten de vonken ervan afspatten. Liefst en een dikke kus, jou Annemieke. Maar zo lief. Wat waren jouw lippen gespannen daar straks? Mijn lippen gespannen? Ja. Hoezo? Toen ik jou zoende. Zo'n onzin? Ik zou het niet te veel analyseren, Martijn. Het is maar een kus. Geen duurzame energietechniek. Gewoon de natuur zijn werk laten doen. Dat lijkt bij Annemieke en Henk in ieder geval prima te werken. Na 1 avondje op de bank wil Annemieke geen nacht meer alleen liggen. Dat is heerlijk. Top. Martijn heeft Julia wel in bad gekregen, maar haar bed kan hij vanavond wel vergeten. Nou, waar ga je liggen? Daar met je hoofd? Ja, dank je wel. Zo. Dank je wel. Nou, wat rustig. Slaap lekker. Nou, dan zie ik je morgen. Tot morgen. Slaap lekker. Dank je wel, jij ook. Je snurkt niet, toch? Of wel? Ja. Oh. Snurk jij? Nee, ik snurk niet.
Maar je hebt de wc-bril niet omlaag gedaan. Nee! Mijn excuses, mevrouw. Ik zal het morgen goed maken. Ik vond het gezellig vandaag. Goedemorgen, wereld. Je hebt de bril moeten omhoog gedaan. Je hebt de bril moeten omlaag? Als ik de bril omlaag moet, jij hem omhoog. Nee. Nee? Nee. Want vrouwen gaan vaker naar de wc. Nee. Ja, ik ga vaak naar de wc. En hij hoort gewoon omlaag. Kijk, kom eens. Kijk. Oh, het huisje. Oh, schattig. Nou, ga erin. Maar even heel anders wat, hè? Wat? Hoe sta jij eigenlijk in je seksleven? Ja, hoe sta ik daarin? Zo goed als niet? Nee, maar... daar heb ik. Waar hou je ervan? Waar hou ik van? Nee, hou je ervan. Oh. Je hoeft maar niet uit te leggen waar je van houdt. Ik wou zeggen, dat is wel heel erg... Nou, ik vind dat wel belangrijk in een relatie. Ja, maar ik vind het niet nummer 1. Nee, dat is ook niet nummer 1, maar wel nummer 2. Nee, ook niet. Ook niet? Nee. Oh. Want ja, ik vind het wel belangrijk, ja. Ik ben niet heel erg behoeftig daarin. Ik vind het er wel gewoon wel bij horen. Maar ik ben niet iemand die verplicht elke week op de rug gaat. Elke week? Elke dag? Nou, ik dacht het even niet, hè? Nee? Nee. Allemachtig, zeg. Ja, want dan hebben we een serieus probleem. Ik moet wel zeggen dat mijn gevoel met vlagen gaat. Bij mij ook wel. Oh, oké. Okay. Want de ene keer denk ik van, ja, misschien wordt het wel wat... De andere keer denk ik van, ja, misschien toch net niet. Hoe sta je nu in dan? Nu heb ik dan misschien net niet. Maar gisteravond had ik dan misschien wel of zo. Maar ik heb het idee dat het vaker is net niet. Vaker net niet? Ja. Wat spookt er nu door je hoofd dan? Ja, weet ik niet. Ben ik aan het nadenken. Hm. Ik weet dan ook niet wat er dan mist of zo. Maar ik vind ook dat het geen vuurwerk is. Nee, precies. Ik heb geen beginnende verliefdheid of zo, maar het is wel dat ik aantrekkingskracht dat die groter is geworden. Mm-hmm. Ja, bij mij gaat het gewoon heel erg met vlagen. Ja. Voor nu zou ik zeggen op dit moment, van dan zou ik liever naar huis willen. Ik op dit moment ook. Okay. Maar gisteravond weer niet. Nee. Lastig, hè? Ja. Toch nog even zo wat van je weten. Waar we het net buiten over hadden. Oh, seks. Zou jij daarvoor een relatie opzeggen? Omdat je dan niet genoeg krijgt? Ja. Ja? Absoluut. Ongeacht wat mijn reden is waarom ik het misschien niet zoveel wil? Ja, omdat het iets is tussen ons. Ja, ik ben van mezelf gewoon heel lichamelijk. Ja, ik vind wel als ik gewoon thuis kom in het weekend, dat het er dan is en zo. Dus ik heb eigenlijk net besloten dat ik naar huis ga. Nou, oké. Okay. Die valt erin, hè? En want, dat is niet voor mij de... Nee, laat maar verder dan. Oké. Okay. Is het klaar nu? Onvoorstelbaar dit. Echt onvoorstelbaar. Niet te geloven. Zoals of dat het aller fucking belangrijkste is van de wereld. Nou, dan moet je maar gaan. Doei, dag. Die kwam aan. Ja, wat dacht je dan, Henk? Dat je nog welkom bent om te eten, terwijl je vindt dat er niet genoeg nummertjes op het menu staan? Het moet wel op alle fronten klikken. En dat is precies waar Julia en Martijn beide aan twijfelen. Soms is het er wel, maar meestal ook niet. Gaat nog eens 24 uur daar iets aan veranderen? Wat ik denk, dat we echt ons best hebben gedaan om elkaar echt ook op romantisch niveau te leren kennen. En af en toe heeft het wel even een uitschietertje gemaakt, maar dat heeft denk ik vooral te maken gehad met de setting en niet zozeer tussen ons.
Maar ja, toch zegt dat onderbuikgevoel nog steeds bij mij van... Het gaat hem niet worden of het is net niet voldoende. En volgens mij geldt dat voor jou ook. Ja. Ja, ik heb ook het idee dat we het inderdaad niet moeten forceren. Nee. En ik heb ook niet de behoefte om nu iets romantisch met jou te doen. Nee. En die behoefte moet er wel zijn. Het moet gewoon gaan. Ja. En moet je niet organiseren om, ja, het, om het te willen organiseren. Mm-hmm. Ja. We hebben ons best gedaan om te kijken of het er was. En het is er niet, helaas. Helaas, zullen we onze spullen maar pakken? Ja. Dit regelen ze toch netjes, hoor. Een weloverwogen beslissing in goede harmonie. Een passend einde voor een date die ja, gewoon niet van de grond wilde komen. Nou, toch. Fijne reis terug. Jij ook. Hummus en rozenblaadjes zijn niet genoeg om Julia te veroveren. Zij heeft meer nodig. En als jij denkt, nou, dat kan en wil ik haar dolgraag geven, dan gaat ze graag met jou op date. Martijn heeft zijn analyse al klaar en weet precies waar het misging tijdens deze date. Er is helaas niet gelukt om met Julia de romantische klik te vinden. Wil jij met mij de sensualiteit opzoeken? En denk jij dat 5 dagen in de makkie is? Meld je dan nu aan en ga met mij op date. Henk heeft iemand die de sensualiteit met hem wil opzoeken, maar niet 7 dagen per week. Moet liefde zwaarder wegen dan seks? Als het aan hem ligt, niet. Maar wie weet heeft zijn vriendin Helen daar een andere kijk op. Ik zit nog aan tot 5. Ja, hebben wij net op. Waar zijn u dan? Beneden. Oké. Boos. Boos? Ja, je weet hoe ik daarin sta. Hè? In het lichamelijke en in de seks en weet ik wat. En ja. Ze is niet van plan om dat elke week te doen, zeg maar. 1 keer in de maand misschien, weet je. En ja, zo zit ik natuurlijk helemaal niet in elkaar. Dus ik heb net inderdaad gezegd dat ik naar huis ga. Nou. En toen werd ze boos en nou, ze naar beneden gelopen, eraan gaan wassen. En, het is een hele lieve vrouw, hoor. Maar ja, gewoon niet de vrouw die bij mij past, hoor. Maandag verplettert Henk met zijn libido Annemiekes lust voor de liefde. Ik dacht eindelijk een leuke toekomst te kunnen opbouwen. Zo'n klap in mijn schoen. Ik vind het zo van het. Precies als al die andere kerels. Zit je dan met je ballonnen?